Welkom terug bij Henkies Papiamento. Vandaag ga ik de accenten in het papiaments behandelen. We beginnen met nummer 1. Accent scherpie. Accent scherpie. Oftewel accent aigu. Dit accent wordt gebruikt om te laten zien waar de klemtoon komt te vallen in een woord. Dit accent wordt alleen geplaatst op de klinkers A, E, I, O en U. Enkele voorbeelden zijn, nummer 1, by sosega. By sosega. Ga uitrusten. Nummer 2 is mita comprende. Mita comprende. Ik begrijp. Nummer 3, ekas ta chiki. Ekas ta chiki. Het huis is klein. Nummer 4 is mi ting un cacho. Mi ting un cacho. Ik heb een hond. Nummer 5 is esaki ta e ultimo. Esaki ta e ultimo. Dit is de laatste. Het tweede accent is accent grave. Accent grave. Dit accent wordt gebruikt alleen voor de klinkers E, O en U. De functie hiervan is om de uitspraak van de klinker te veranderen en in sommige gevallen zal hetzelfde woord met accent een andere betekenis krijgen. Enkele voorbeelden zijn nummer 1, sker pida paña. Sker pida paña. Scheur een stukje kleding. Nummer 2 is corta cu esquer. Corta cu esquer. Knip met de schaar. Nummer 3 is den cucina tin un stoof. Den cucina tin un stoof. In de keuken is er een fornuis. Nummer 4 is tin hopi stof. Tin hopi stof. Er is veel stof. Nummer 5 is elamouf. Elamouf. Hij, zij of het schoof. Nummer 6 is tahole muf. Tahole muf. Het stinkt naar muf. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Vergeet niet te abonneren op het kanaal en like de video. Ayo!